Stichting Loobeek is met haar project Volmolen genomineerd voor de Molenprijs 2017. De hoofdprijs is €50.000. Iedere stem op het Venrooisproject is €1 waard. Eerder realiseerde de stichting in het Loobeekdal al in Boerenschans en er liggen plannen voor een schaapskooi. Als de molenprijs wordt gewonnen, dan is de Volmolen een stap dichterbij. Ja, dan kunnen we inderdaad het gebouw gaan plaatsen. We hebben natuurlijk al een en ander klaar voor de molen. We hebben uiteraard onze voorbereidingen gedaan. Samen met het waterschap hebben wij het klaar gekregen om dus de middelen beschikbaar te hebben om het water bij de toekomstige molen te krijgen. Daarnaast is het houtwerk voor de molen is ook al klaar. Dat is gebouwd door Piet Biesterveld. Ligt als een soort bouwpakket op dit moment opgeslagen. En nou, als we straks die dingen kunnen combineren en we kunnen met dit geld, als we dat gaan winnen uiteraard, kunnen we dat het huisje eromheen bouwen, zeg maar, zodat het hele werk gerealiseerd is. En dan hebben wij onze watermolen, onze volmolen staan. Samen met de Volmolen zijn er nog 3 andere kanshebbers op de hoofdprijs. De andere kandidaten staan op Texel, aan in Hellendoorn en Arnhem. Project Volmolen is echter uniek. Het is namelijk een molen die nog gebouwd moet worden. Ja, het komt niet heel vaak voor dat een molen genomineerd is die er nog niet is. Het zijn vaak projecten die iets willen aanvullen op een molen of willen verbeteren aan hun molen. Publiekstoegankelijkheid willen verbeteren. En dit is een project waar geen molen is. Dus we staan midden in een weiland in Venray op een hele bijzondere plek. En hier komt, en dat was de reden waarom we wel voor dit project zijn gegaan, een unieke volmolen. Zijn er niet meer in Nederland. En daarom dachten we, dit is een mooi project om ook in aanmerking te komen voor die prijs. Stichting Loobeek doet er de komende weken alles aan om zoveel mogelijk stemmen te verzamelen. Iedere stem draagt bij aan de realisatie van het unieke project. Ja, natuurlijk omdat het een geweldig goed plan is. Hè? Want ja, het is een uniek monument, een uniek element moet ik eigenlijk zeggen, in het Loobeekdal waar hij straks gebouwd gaat worden. Het levert wat toerisme op. We kunnen daar allerlei zaken doen, laten zien hoe de historie van Venray, wat onderdeel, hoe dat eruit zag. En ik denk dat het heel belangrijk is dat we dat kunnen realiseren, want het biedt weer kansen om ja, toch in de natuur die daar nu in ontwikkeling is, om daar een nieuw element in te brengen wat nog meer mensen trekt en interessant is om te gaan kijken. Stemmen op de Volmolen kan tot 2 oktober via molenprijs.nl/volmolen. En als dit nou een wedstrijdhond was, dan vlog je naar rechts. Ja. Maar bij mij heb ik hem juist geleerd met heel rustig te kijken en dat ik over de weg loop. Dus ik moet een rustige hond hebben. Hey, lijkt dat die schurp? Die schurpen die trekken altijd naar dezelfde groep.